Ik wie deze week even bij mijn broer. En die zei, jongen, daar in Boende, daar in Duitsland, jongen, daar is de razende druk. Al die meesten die willen goedkoop inkopen. Sigaretten, noem maar op, en dranken. Tegen al je volle goedkoper. Dus ik denk, ik moet even in Boende zien. Krijg door de grens. Ja, om te zien dat het echt zo is. Dat er mensen nog echt komen hier voor die goedkope artikelen. Geweldig. We maken even een video hier even. Vooral even dat de Hollanders hier allemaal naar Boende toe komen hier. Dus ik dacht, ik zal even vragen. U komt hier ook voor de goedkope boodschap of niet? Jazeker. Hoeveel scheelt het nou? Dat hangt vanaf wat je haalt. Als je rookwaren haalt, ik noem maar wat, haarverf, shampoo en kaas bijvoorbeeld. Nou, dan kan het je zo €250 schelen. Waar komt u vandaan, mevrouw, als ik vragen mag? Uit Delfzijl. En u doet dan altijd hier inkopen in Duitsland? Ja. Rokerij, dierenvreten. Ja, diereneten is ook goedkoop? Ja, zeker. Als ik in Delfzijl bij Albert Heijn, ik noem maar even, one cat, zakjes. Een doosje koop voor 4, dat is bijna 4,5. En hier maar 65 cent per stuk. Billig? Ja, billig. Wat is heutzutage nog billig? Dat is, eigenlijk is het een gewoonheid. Dat doe ik mijn ganze leven zo. Dus vanmorgen, jongen, in Noord-Strijder, die had je een heel mooi camper hier. Die komt ook even speciaal naar Boende om goedkoop in te kopen. Wat wil je weten? Nou, ik ben heel benieuwd. Ik zie hier zoveel Nederlanders hier. Wat brengt u hier in Boende? Ja, ik woon in Nederland, maar ik kom hier boodschappen doen. Is het nou echt zoveel goedkoper hier in Duitsland? Ja, het scheelt echt aanmerkelijk. Wij hebben net een nieuwe eigenaar in de supermarkt, dus een nieuwe supermarktketen. En er zit het hele dorp weer te zeiken dat het veel duurder is geworden. Nou, dat is ook zo. Dus dat is nog meer een stimulans om hier te gaan kopen. Ja. En je kan hier kiezen uit kwaliteit. En dat vind ik dus heel belangrijk. Was finden Sie davon, dass die Leute hier hinkommen, um hier billig einzukaufen? Es ist eine tägliche Herausforderung für uns, die wir hier vor Ort sind, weil hier ja oft Verkehrschaos ist und der Parkplatz ja auch nicht ausreicht, das sieht man ja. Wenn ich ehrlich bin, gehe ich dem dann auch gerne mal aus dem Weg, dass ich dann nach Papenburg fahre einkaufen als Bunderin, weil mir das manchmal dann auch zu viel ist. Diereneten, tabak, wat haalt u hier nog meer dan goedkoper? Nou ja, voor de kids wel donutjes en nou ja, chili con carne is hier heel goedkoop. Ja, Specifiek, chili con carne, is dat goedkoop hier? ja, bij de Lidl. Daar gaan we straks heen. €250, dat is nogal wat. Ja, op maandbasis. Hè? Ik al meteen heel veel in één keer. Oké. U komt hier dan 1 keer in de zoveel tijd en dan... Ja, 1 keer in de maand. En dan haal ik alles in 1 keer. Dat scheelt dan behoorlijk wat. De brandstof is goedkoper voor de auto. En ik vind het gezelliger in Duitsland. Ik ben anti-Duits opgevoed. Maar ik woon hier nu 13 jaar en ik begin te ontdekken dat het gewoon mensen zijn die net zo lelijk zijn als Hollanders. Ik zie u rookt ook. U rookt. De tabak is hier ook goedkoop, heb ik gehoord. Ik ben 80. Ik rook al 64 jaar. Komt u hier ook voor de goedkope tabak? Dat is ook een grond dat ik hier kom. Früher war es andersrum. Da kamen die Holländer nach Deutschland, um Tabak zu... Nee, die Deutschen nach Holland, um Tabak zu holen. Ja. Nu kommen sie von Holland nach Deutschland. Ja. Aber das kann echt nog. Das ist, in Holland kostet die Tabak, den ich kaufe, 25 Euro. Hier bezahle ich 8,5. Ich bin so dicht bei der Grenze, da muss ich dumm sein, wenn ich es nicht tue. Sie kommen aus Deutschland? Ja, ich bin in Bunde. Oh, Sie wohnen in Bunde? Ich wohne in Bunde, ja. Und was finden Sie davon, dass die Leute hier, alle die Holländer hier kommen? Das ist mir egal, wir gehen auch nach Deutschland zum Einkaufen. Ich bin aber gebürtiger Niederländer, mir macht das nicht so viel. Nee, ich habe auch Nederlandse Namen, ich heiße Menge. Nee, und hier meine Verwandten wohnen in Neuschans. Wir gehen da einkaufen, die kommen hier, ist doch egal. Da haben wir viel zu tun hier. Nee. Manchmal is het een beetje vol. Ik bedoel, ik ben nou dik €80 kwijt als ik dit in Delfzijl had moeten kopen of gewoon... Nou, maar dan denk ik dat ik gauw €150 kwijt was geweest. Dat is nog wat, ja. Ja, dat is het. Nou, en vooral tegenwoordig, ja. Maar goed, de tijd, je moet er even naartoe. Oh, daar heb je altijd voor over, anders doe je dat niet. Aber ich kann das natürlich verstehen von beiden Seiten, dass die Niederländer hier rüberkommen und einkaufen. Und es bringt für uns ja auch Vorteile, weil sie ja auch hier ihren Einkauf tätigen und dann eben dementsprechend der Umsatz hier gemacht wird. Also für beide Seiten verständlich. Oké, maar je komt specifiek naar hierheen naar Duitsland omdat je goedkoper is, of mag het zijn? Nou, gewoon ook voor de gezelligheid. Vakantietijd. Gewoon er even op uit. Is die gezelliger dan in Friesland? Ja, zeker. En goedkoper. Inderdaad dus. Ja, die kan wat dingen combineren misschien.
Nou ja, alles. Even lekker eten. Misschien straks even nergens oors nog heen. Gewoon voor de gezelligheid. Hier in Boende is ongeveer de helft is Hollander die hier woont. Kan je niet aan de nummerborden zien, want als je hier een paar maanden woont, dan moet je een Duits nummerbord nemen. Dus dan ben je vermomd eigenlijk in een Duitse auto natuurlijk. Oh, dus de Duitse nummerborden die hier al staan, dat zijn waarschijnlijk ook alweer Hollanders. Ja, dat zijn ook alweer Hollanders. Waar leer op staat, heb je vette kans dat het Hollanders zijn die hier wonen. Und was finden Sie davon, dass all diese Niederländer hier kommen, um einzukaufen? Ja, das ist natürlich positiv, weil sonst die ganzen Supermärkte ja gar nicht existieren können. Wir haben das bei Corona erlebt, da war das so leer, also es war schon gespenstisch. Ja. Also die Laden sind dann leer, musste man das sehen? Leerer. Nicht Lehrer natürlich, ne? Leer nicht, auf Gottes Willen. Maar u hebt de kar aardig vol, is het dan voor een weekend of slaat u dan voor langere tijd in? Ik heb morgen hier feest bij mij. Nee? Also kommen 15 Leute bij mij en ik rook Paling en der Salm. En dan geeft een beetje biertjes erbij. En een beetje snaps. Ne? Ja, genau. Ja, maar ik kan je ook wijzen, ik heb mijn eigen snaps. Wacht, hè? Eigen snaps? Ja, die wordt ook hier verkocht. Oh, die is van uzelf? Daar ben ik. Oh ja, dat is hem. Nee, dat kan je hier kopen in de winkel. Nee. Kost hier 6,99 zo'n bol. En 1 euro daarvan wordt immer spend. Voor de jugend, voor het voetbal of voor het kaak of zo. Ne? Aber viele Leute kommen dann hier hin, um zum Beispiel Zigaretten zu kaufen. Ja, das habe ich heute Morgen erlebt. Das war ein bisschen schlecht. Ich habe getankt. Und an der Tankstelle ist das ja dann ganz furchtbar. Ne? Die kaufen dann ohne Ende. Ne? Und das dauert lange dann. Da muss man ganz, ganz lange warten. Und wir haben ja auch schon Zeiten gehabt, dass wir rübergefahren sind, weil dann tanken günstiger war drüben. Oh ja. Und das haben wir natürlich auch mitgenommen. Also wie gesagt, das muss man von beiden Seiten immer beleuchten. So, Heike, und das will man auch keinen Vorwurf machen. Ich muss weiter. Ja, genau. Ja, natürlich. Dankeschön. Ja, und tschüss. Tschüss. Nou, zeer goed. Dankeschön. Ja, ik zie je. Dank u wel. Nee, prima. Hartstikke bedankt. En nog een hele fijne dag. Goed. Ja, dank u wel. Tot ziens. Jongens, Busselsapje. Gewoon een feestje in de woord van een Bassels. Ja, dat zelf maar. Ja, dat er bieden, dat haalt op de tafel toch? Ja. Nou, heel wat ding in koffie. Tegen dank voor het zien deze video van de Friese vlogger vanuit Boende. Nou, weer even in de auto. Ik zei dan heel nog voor het weekend. Doe toe omheen en abonneer je op de Friese vlogger. Jongens, proost hè? Proost. Oké. Nou, ja. Lekker man, Basselstap. Lekker. Vers met Zo lekker. Ja, daar ben ik niet. Ja, zit met de rest van de flessen. Mooi hè? Ja, opzoeken die erop. Doei. Busselsapje. Geweldig.